Now we are complete. Nu zijn we compleet. We are complete in Christ. Am I right? We zijn volledig in Christus. Is het niet waar? It's nice to see all these smiling faces this morning. Het is tof om lachende gezichten te zien deze morgen. I don't know what kind of dream you have this morning. This night, maybe it's a nice dream or a tough dream. I don't know. Ik weet niet welke droom jullie hebben gehad deze nacht. Was het een erge droom of niet? Who have a nice dream today? Of heb je een goede droom gehad? Anybody have a good dream today? Sheila mentioned this morning that she had visited Disneyland. Praise God. So I want to just share something briefly with us this morning. Dus ik zou even iets deze morgen willen melden. I want to talk about Mark. Ik wil over Marcus. Yeah, Mark. Just a Mark. Over Mark praten. Or his scar. Somebody have when you are wounded, you have a mark on your hand. Als je gewond bent, heb je een litteken op je hand. Yeah. When you have an accident, you have a mark in your body. Als je een accident hebt, heb je een litteken op je hoofd of op je lichaam. So let's quickly turn our Bible to Galatians chapter 5, verse 7 to end. Galaten 5. Verse 7 to Colossense? Galatia. Galaten. 7 to 18. 7 tot 18. Hoofdstuk 5, vers 7 tot 18. Ja? God heeft jullie uitgekozen. Een tijd lang leefden jullie zoals hij het wilde. Wie heeft ervoor gezorgd dat jullie daarmee gestopt zijn? God in elk geval niet. Er zijn maar weinig mensen nodig om een grote groep in de war te brengen. De Heer Jezus geeft mij de zekerheid dat jullie dat met me eens zijn. Iedereen die jullie in de war brengt, zal gestraft worden, wie het ook is. Er wordt gezegd dat ik eigenlijk voor de besnijdenis ben. Dat is onzin. Ik vertel dat wij alleen gered kunnen worden omdat Christus voor ons aan het kruis gestorven is. Ik kom zelf in grote moeilijkheden, doordat ik dat vertel. Mensen die zo graag over besnijden praten, moeten alles er maar afsnijden. Vrienden, God wil dat jullie als vrije mensen leven. Maar gebruik die vrijheid niet om toe te geven aan slechte verlangens. Gebruik die vrijheid om met liefde voor elkaar te zorgen. Dan doe je ook precies waar het in de wet om gaat. Want eigenlijk gaat de hele wet over de regel. Hou evenveel van de mensen om je heen als van jezelf. Blijf dus niet als wilde dieren met elkaar vechten, want dan gaan jullie uiteindelijk allemaal dood. Laat je leiden door de Heilige Geest. Geef niet toe aan je eigen slechte verlangens, want in je hart vechten die slechte verlangens en de Heilige Geest met elkaar. De Geest wil niet dat je luistert naar je verlangens, en je verlangens wil niet dat je luistert naar de Geest. Je kunt dus niet zomaar doen wat je wilt. Maar als je luistert naar de Geest, dan leef je zoals God het wil. Dan heb je de wet dus niet nodig. Amen. There's something the Lord is trying to make us understand here. Er is iets hierin dat we beter willen begrijpen. I think I make a mistake, but I think I will correct it. I think I make a mistake, but I think I will correct it. Ik denk dat ik een vergissing heb gemaakt, maar ik ga het corrigeren. I was just working on my message this morning in the night. Ik was deze boodschap aan het lezen deze avond, gisteravond. Yeah, I think where we're supposed to read is chapter 6 of Galatia. I make a mistake. Moest Galaten 6 zijn. Chapter 6, Galatia chapter 6. I make a mistake. Sorry. Vers 8. 7 tot the end. The end. I'll read it in English. Do not be deceived. God is not mocked.
For whatsoever a man sow, this he will also reap. For the one who sows to his own flesh shall also reap to the flesh, but the one who sows to the Spirit shall from the Spirit reap eternal life. Verse 9. Let us not lose heart in doing good, for in due time we shall reap if we do not grow weary. Still. So then, while we have opportunity, let us do good to all men, especially to those who are of the household of faith. 11. See, with what large letter I'm writing to you with my own hand. Those who desire to make a good showing in the flesh try to compel you to be circumcised, simply that they may not be persecuted for the cross of Christ. But those who are circumcised do not even keep the law themselves, but they desire to have you circumcised, and they may boast in your flesh. 14. But may it never be that I should boast except in the cross of our Lord Jesus Christ, through which the world has been crucified to me, and I am crucified to the world. Neither is circumcision in anything or uncircumcision, but a new creation. 16. And those who will walk by this rule, peace and mercy be upon them and upon Israel. Verse 17. See, from now on, let no one trouble me, for I bear on my body the mark of Jesus Christ. 18. The grace of our Lord Jesus Christ be with you, with your spirit. Amen. Pas op, je kunt God niet bedriegen. Uiteindelijk geeft Hij wat je verdient. Als je laat leiden door slechte verlangens, blijft er niets meer van je over. Maar als je laat leiden door de Heilige Geest, krijg je het eeuwige leven. Laten we daarom steeds het goede blijven doen en volhouden tot de dag dat Christus terugkomt. Zolang we daarop wachten, moeten we dus goed zijn voor iedereen en zeker voor andere christenen. Ik vind deze brief erg belangrijk. Daarom schrijf ik de laatste zinnen zelf op, zoals jullie aan het handschrift kunnen zien. Sommige mensen proberen jullie te dwingen om je te laten besnijden. Ze doen dat alleen maar om een goede indruk op anderen te maken. Zelf houden ze niet eens aan de Joodse wet, maar als ze vertellen dat Christus voor ons aan het kruis gestorven is, beginnen ze ook over de besnijdenis. Want ze zijn bang dat ze anders in moeilijkheden komen. We worden gered omdat onze Heer Jezus Christus voor ons aan het kruis gestorven is. Dat is de enige waarmee ik indruk wil maken. Mijn leven wordt niet beheerst door de dingen die bij deze wereld horen. Want mijn oude ik is met Christus aan het kruis gestorven. Daarom zeg ik dat de besnijdenis niet belangrijk is. Er is maar één ding belangrijk, dat God een nieuwe mens van je maakt. Als je zo leeft, hoor je bij Gods volk. En dan zal Hij medelijden met je hebben en je vrede geven. Jullie hebben mij erg moeilijk gemaakt. Laat dat nooit meer gebeuren, want ik lijd al genoeg als apostel van Jezus. Vrienden, ik wens jullie dat onze Heer Jezus Christus goed voor jullie zal zijn. Amen. Amen. What really moved me in this passage is what Christ said. Wat me echt It's bewogen what heeft, Apostle Paul said. Apostle Paul. wat me echt bewogen heeft, is wat apostel Paulus heeft gezegd. He said, from now, Van nu, don't bother me anymore. Don't trouble me anymore. laat er geen probleem meer komen. Because I have the mark of Christ in my body. Want ik heb het merk van Christus, het litteken van Christus in mijn lichaam. I want us to see something we call mark. Please ask Jonas to help me put it on. Look at the mark on somebody's face. Kijk naar het litteken op dit gezicht. Another one, please. Look at the mark on this person's face. Kijk op het litteken op deze gezicht. Another one, please. Look at the mark on the forehead. Kijk op het litteken op het voorhoofd.
Another one, please. And look at the mark on the first face. I just hold on. You see the mark on the face? Zie je het litteken op dit gezicht? This mark is an identity from where she came from. Dit is een identiteit van waar dat ze afkomstig is. Once they see the mark on her face, they know which tribe, which village, which city she come from. Als je deze litteken ziet, dan weet je van welk volk dat ze komt en waar dat ze van afstamt. This is what they practiced many years ago in Africa. Dit gebeurde vele jaren geleden in Afrika. So this represents an identity card, like an identity card you have. Deze lijkt op een identiteitskaart dat je hebt. So when police want to ask you your identity, once they see the mark on your face, they know where you come from. Als ze bij de politie komt, dan weten ze waar dat ze vandaan komt. So this kind of is telling us a message here today. Deze vertelt ons een boodschap. Look at the mark from somebody from India. Kijk naar deze symbool op haar hoofd van India. Whenever you see ladies from India, not everyone, but they have a special mark, a dot on their forehead. Ze heeft een speciale stip op haar voorhoofd. And this dot is telling a story. En deze stip vertelt een verhaal. It's telling the reason why and the reason who and where they come from. De reden van waar dat ze komt en waarom dat ze dat doet. So I see that mark is very important. Dat teken is heel belangrijk op haar voorhoofd. Thomas could not believe Jesus is risen. Thomas geloofde niet dat Jezus verrezen was. But when Christ appeared to him, Maar toen Christus voor hem kwam, he said, touch the mark in my hand. hij raakte de litteken in Jezus' hand. You see the mark of the nail? Zie je de litteken op zijn hand? Could you believe now that I'm risen? Kun je nu geloven dat ik verrezen ben? And Thomas said, yes, Lord, I believe now. En Thomas zei, ja, ik geloof nu. He said, blessed are those who do not see, but they believe. Hij zei, zegen diegenen die niet geloven. Ja. Everyone has a mark. Either you belong to God or you belong to the other side. Jezus vraagt, hoor je bij mij of hoor je bij de wereld? There was a story in the Bible. Er is een verhaal in de Bijbel. Cain killed his brother. Cain killed Abel. Kain. He killed his brother. Kain vermoordde zijn broer. And God put a curse on him. You will suffer, you will have problems, so God put a curse on him. God heeft een vloek over hen heen gebracht. And he said, God, this is too much for me. En hij zei, God, dit is te veel voor mij. If I go out now, they're going to kill me. If they're going to kill me, they see me. If everybody see me, they will kill me. Als iedereen mij ziet, gaan ze me vermoorden. God said, no, they won't kill you. God zei, nee, ze gaan me niet vermoorden. And God put a mark on Cain. En God markeerde Kain. So anybody that see Cain who want to kill him, Iedereen dat nu Kain ziet, wil wat doet het dan? when they see the mark, Wanneer ze de mark, they will leave him alone. ze zullen hem gerust laten. Even though he's a murderer, he was a murderer, he killed his brother, Als ze hem willen vermoorden, but God still protect him with a mark. maar God beschermde hem met een teken. So he was just living his life with a mark on his body. Dus hij liep rond met een teken op zijn lichaam. So why mark is so important to God? Why is it so important? Waarom is deze markering zo belangrijk voor God? I was amazed when God wanted to bring Israelite out of Egypt. God wanted to bring Israelite out of Egypt in bondage. Hij wou de Israëlieten uit slavernij brengen. If you look at Genesis chapter 4 verse 15, Als je naar Genesis 4 vers 16 kijkt, God has shown, he has demonstrated many signs. God heeft veel tekens gedemonstreerd. But Pharaoh would not let the people go. Maar de farao liet de mensen niet gaan. Pharaoh was very stubborn. De farao was heel koppig. God said, Israelites, I have one last card. God zei, Israëlieten, ik heb een laatste gids. This card I'm going to play. Ga er. Say, this card I'm going to play.
Deze kaart. Yeah. Deze kaart gaan we nu lezen. He is not stubborn enough to refuse. Hij is niet koppig genoeg om te weigeren. So God said, begin to get ready now. God zei, we moeten nu klaarstomen. Begin to pack your things ready. Je moet uw spullen pakken en vertrekken. I'm going to play the last card. Ik ga de laatste kaart And trekken. Pharaoh will bow. En de farao zal buigen. So God said, take one animal. Take one animal from a lamb from your animals. Take one lamb. Take One animal. Or from goat or a goat or neem één lam. and kill it for the Passover. Kill it. En vermoord het. And that animal, you will take the blood of the animal. En dan neem je het bloed van het beest. You put the blood, you put something in the blood. Je doet iets in het bloed. And you mark your house, your doorpost. En je markeert je huis of je deur. Mark the lid of your door Markeer de kader van je deur. with the blood. Met het bloed. And I will pass in this night in the land. I will pass through the land this night. En ik passeer deze nacht. But make sure you put the blood on your post of your house. Maar doe zeker het bloed om je kader van je deur. Why did God need you to put the blood in your post? It's not God so wise? He can notice that you live there anyway. Waarom doet God de bloed om de kader? Waarom vraagt hij dat? Hij weet toch dat je daar woont. God, he knows that the mark is from him. Maar God zegt de markering is van hem. The mark is something that will protect you. De markering zal je beschermen. And in that night, after all the Israelites had done and marked their doorpost with the blood, Die nacht hebben alle Israëlieten de bloed op rond de deurpost gezet. every one of them, Bij elk huis. God is mighty. Is God machtig. When God says something, He will make it happen. Wanneer God iets zegt, hij zal het laten gebeuren. And that night, En die nacht, God passed through Egypt. en die nacht ging God door Egypte. And He killed all the firstborn of every family. Hij heeft alle eerste geborenen vermoord van de familie. He killed all the firstborn of goat, of cow, of any animal they have. Heeft hij elk dier vermoord die dat ze hebben. So this is what God said, because we have a song many years ago. A song we used to sing. We hadden een lied veel tijd It's geleden. in English. It said, when I see the blood. Wanneer ik het bloed zie. When I see the blood on your house. Wanneer ik het bloed op je huis zie. When I see the blood on your face or your body. Wanneer ik het bloed op je gezicht zie of je lichaam. I will pass over. Ik zal voorbij gaan. I will pass over. Ik zal voorbij gaan. And the song said, when I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. And this song is a memory of what the Lord had done. Deze lied is een herinnering van wat God heeft gedaan. The blood of our Savior is very powerful. De bloed van onze redder is heel krachtig. It's a mark on our forehead. Een markering op ons voorhoofd. You see, when you put the blood, that's why we need to cover our children with the blood. We moeten ons bedekken met het bloed van Jezus. We need to protect our family with the blood. We moeten onze familie beschermen met Because het it's a bloed van protection Jezus. for them. Want er is bescherming voor ons. I've had 2 testimony or more than 2 testimony that shake the whole the village where I came from. Ik heb een getuigenis gezien dat heel het dorp in beweging heeft gebracht. And the power of the mark of God on your life. En de kracht dat erachter zit op de markering van het bloed van Jezus Christus op je lichaam. The mark of God on our children's life is very powerful. De markering van Jezus Christus op onze kinderen is heel belangrijk. When the enemy want to destroy these 2 guys, I had his testimony. I had the testimony Hij of had these 2 een guys. getuigenis. They kidnapped these 2 boys, one girl and one boy. Ze vermoorden een meisje en een jongen. They want to kill them. Ze wilden hen vermoorden. One is from my family,
Eén is voor mijn familie one is from our church. en iemand is van onze kerk. When the wicked man want to kill this young girl, Zo gaan we deze jonge meisje vermoorden. and he prepared to destroy this small girl life, En ze waren bereid om dit meisje te vermoorden. and he put a big mirror on the wall, En ze zetten een grote spiegel op de muur. and said, walk over the mirror, pass the mirror. En ze zeiden, wandel voorbij de spiegel. Normally, when you look at the mirror this morning, how many of you look at the mirror this morning before you came? Wie heeft hier voor de spiegel Look at the mirror this gekeken deze morgen? Amen? I think every one of us look at the mirror. Ja, ik denk dat iedereen voor de spiegel kijkt voor hij vertrekt. And when this girl stand before the mirror, when she stood before the mirror, Wanneer ze voorbij wandelt voor de spiegel, her image did not show in the mirror. haar beeld zag niet, weerkaatst niet terug in de spiegel. Have you had that before? For somebody to stand before the mirror and it does not appear? Heeft iemand al meegemaakt dat hij zichzelf niet zag in de spiegel? And the man who wanted to kill this girl was so furious. En de man die dat meisje wou vermoorden was heel boos. Why? Waarom? He saw the mark. Hij zag de markering van Jezus He Christus. saw the mark of the blood of Jesus. Hij zag de markering van Jezus Christus. And this lady, it's a long story, I must cut it short. Deze dame, dat is een lang verhaal, maar ik ga het kort maken. The blood of Jesus rescued this young girl. De bloed van Jezus Christus redde deze meisje. The second young guy, De volgende jonge man, he was kidnapped as well. hij was ook ontvoerd. And this time they told him, Deze keer vertelden ze hem, say, this is the last day you will see your family. deze is de laatste dag dat je je familie ziet. Say, but why are you doing this to me? I have my family, I love them. Shut up your mouth and tell him. Waarom vertel je deze? Ik hou van mijn familie. Ik wil ze niet achterlaten. They said, keep quiet. En hij zei, hou je mond. And they took him into a jungle. En hij nam hem mee naar een jungle. A jungle where a snake can swallow somebody under 1 second. Under a second, a snake can swallow somebody. En dus daar was een slang in een jungle en die kan hem in een seconde vermoorden. This jungle, no human being don't go there. In deze jungle, daar komen geen mensen. But this guy was brought into this jungle. Maar deze jongen werd in de jungle gebracht. People of God, do you know the God you serve? Mensen van God, weet je dat je gaat verhongeren? Do you know how big your God is? Weet je hoe groot je God is? Do you know how powerful your God is? Weet je hoe krachtig je God is? You know, when I hear some testimonies sometimes, how God rescue people, it amazes me. Als ik soms hoor hoe dat God mensen redt, het verbaast mij. On Thursday when we were praying for people in China who came over for the Halloween. Who came over to In celebrate China Halloween. kwamen er mensen voor Halloween. My heart melts to see the lost humanity worshiping Halloween. Mijn hart smelt als ik mensen zie verloren gaan. And Jonathan asked me is it possible that only 3 of us come to pray for Tina? Hoe kan het nu dat er nu 3 mensen voor Tine komen bidden? I said, Jonathan, I don't know why people don't come. Ik weet niet waarom de mensen niet komen. Only one time in a year we need to pray, but they don't come to pray. Alleen maar 1 keer per jaar komen ze samen om te bidden, maar nu niet. Because we don't know the God we are serving yet. Because we don't know the power of God yet. Omdat we nog niet de kracht van God kennen. But we are walking through, myself and Jonathan, and praying, and Rowena, their heart was crushed to see people without Jesus Christ. Toen we voor mensen bidden, toen zag ik de mensen Jezus Christus in hun bewegen. There's no covering of the blood over their life. If they die, they are going to hell. Als ze sterven, dan gaan ze naar de hel. That's why we need compassion for people. Daarom hebben we medelijden met mensen nodig. Christ wants his blood to be on everybody. That I have saved him, I have died for him. God wil dat alle mensen gered worden. In Sugar Rock, I invite the whole church to come to pray for Tina. We gaan samen voor Tine bidden. In the Suiker Rock. Suikerrok. Only myself and Jessica pray for the people in Tina.
Toen hebben ik en Effie in Tiene Only gebeden. one time in a year. Alleen maar 1 keer in het I jaar. invite everybody. Where is everybody go? Waar is iedereen voor te komen bidden? Where is our passion for soul? Waar is de passie voor de zielen? We are praying for Tina. God save Tina. God save Tina. That's why we call you. When do you show up? Prayer. We zeggen wel, God redt de mensen, maar dagen we wel op. God wants to bring us from our comfort zone into a real battle where the people are being lost every time. God wil ons in beweging zetten om voor de mensen te bidden. And people of God God wants to see His mark on everyone. God wil de markering bij iedereen zien. I died for this one. Ik ben voor deze persoon gestorven. He has chosen me. He has chosen me. Hij heeft mij gekozen. I can see my blood on him. Ik kan mijn bloed op hem zien. I died for Bea. Ik ben gestorven voor Bea. And Bea, believe me. Bea gelooft mij. And Jesus is saying that I know that she's my daughter. En Jezus zegt, ik weet dat ze mijn dochter He is. can see the blood on you when you believe in Him. Ik kan het bloed op jullie zien als jullie in hem geloven. But one thing is very certain that when God wants to knock down the wall of Jericho have to fall down. The wall of Jericho. De muur van Jericho die omviel. God didn't say that. He didn't tell the people pray 7 days in your house. Hij zei toen niet, bid 7 dagen in je huis. He didn't say that. Dat heeft hij niet gezegd. He said, go and march around Jericho 7 times. Ga rond Jericho, de muur, om te bidden. And this is why, if they only pray in their house, Als ze alleen in hun huis bidden, the wall will not fall down. de muur zal niet omvallen. But God said, march around city for 7 days. Maar hij zei, wandel 7 dagen rond de muur, om de muur te om te vallen. And on the last day, De laatste dag, shout a big shout, toen kwam er een groot geroep and the wall will collapse. en de muur viel om. And it happened just like God said it. En het gebeurde net als God het zei. People of God, the way I'm challenging myself, I'm challenging you too. De manier waarop ik mezelf uitdaag, daag ik ook jullie uit. I know how much we love God, Ik weet dat we allemaal God graag zien. but God wants more from us. Maar God wil meer van ons. God wants to do something wonderful in our life, through our life too. God wil iets geweldigs doen in ons leven. In 1 John chapter 8, chapter 9, 1 John chapter 5, verse 19. Van 1 John. Johannes. You don't need to read it. 1 John chapter 5, verse 19. Johannes hoofdstuk 9, vers 14. He said, now we are the sons of God. Nu zijn we de zoon of dochter van God. And in 1 John chapter 4, verse 4, 1 John chapter 4, verse 4. Dus Johannes hoofdstuk 4, vers 4. Yeah. He said, ye are of God, little children. Ye are of God, little children. Jullie zijn kinderen van God. You are of God. Jullie zijn van God. I am of God. Ik ben van God. How will people know that you are of God? Hoeveel mensen weten dat jullie van God zijn? Can they see the mark in your life, in your body? Kunnen ze de markering in je lichaam zien? You know one thing I want you to know, people of God. Er is één ding dat jullie mogen weten, jullie zijn kinderen van God. The enemies, we don't see them with our eyes. De vijand zien we niet met onze ogen. Satan, we don't see him with our eyes. We zien de vijand niet met onze ogen. Did anybody see Satan when you are coming this morning to the church? Did anybody see Satan on the road? Toen iedereen in de kerk ging zitten, Did you see anybody call Satan this morning when you are coming from your house on the street? ze weten niet van waar je komt. Amen? Amen. You don't see Satan on the street. You don't see him on the street walking. Je ziet ze niet op de straat wandelen. You don't see the demons walking in the street. Je ziet de demonen niet op de straat wandelen. But they can see us. Maar zij kunnen ons wel zien. Satan and his demon, they can see us. Als we zitten, de demonen kunnen ons zien. Right here as we are now, Satan is present everywhere.
Nu dat we hier zitten, die zijn overal aanwezig. God is present everywhere. God is overal aanwezig. So Satan will see us that we cannot see him. Als we hier zitten, we kunnen dat niet zien. But you could see the mark in your body. You could see the mark. This is a child of God. Maar je kunt de markering zien van, dit is een kind van God. You could see this is a child of God. Dit is een kind van God. One day, a possessed demon, a woman was possessed. Er was een vrouw die bezeten was. He came to church to destroy a church. Ze kwam naar de kerk om de kerk te vernietigen. But God arrested her. Maar God arresteerde haar. He said, we could see. He said, we serve Satan. He said, they serve Satan. We zien de Satan. He said, we could see on everybody's head Je ziet de markering op haar hoofd. the light of Christ, the blood of Christ. De licht van Christus. So we could see some people don't have it. En we zien dat sommige mensen dat niet hebben. So some people have it. Ofwel. And that's our protection. Christ is our protection. The blood is our protection. De perfectie is God, de God in ons. And that's why we cannot be with how God really loves us to die for me, to die for you. God is voor ons gestorven. Daar mogen we pleiten. Amen. Are we still awake? Zijn we nog wakker? If we are awake, let's say hallelujah. Als we nog wakker zijn. One more hallelujah. Hallelujah. Bless you, Lord God. There's something I want to say again. Er is iets dat ik nog eens wil zeggen. It's in the book of 1 John chapter 5 verse 6. In Johannes 1. Chapter 5 verse 18, sorry, 18. First John chapter 5 verse 18. 1 John chapter 5 verse 18. 1 Johannes 1. First John, yeah. Amen. I will read it in English. He said, we know, in the Good News translation, he said, we know that no child of God keep on sinning. For the Son of God keep him safe, and the evil one cannot touch him. So if we are the Son of God, we don't keep on playing with sin. So, but the Son of God protect him or protect her from the wicked enemy. In Johannes 5 vers 18. Wij weten dat in ieder die uit God geboren is, niet bezondigt. Want hij die uit God geboren werd, bewaart hem. Ja. En de boze heeft geen vat op hem. Amen. Amen. Is that true? God protects our children because of what He has done for us. God beschermt onze kinderen voor wat Hij voor ons heeft gedaan. People of God, you are different. Jullie zijn anders. You are not like everybody in the street. Jullie zijn niet zoals iedereen op de straat. When you go to Aldi, you see many people who come to shopping there. When you go to Aldi. Wanneer je naar de Aldi gaat, als je gaat shoppen. When you go to Carrefour, you see many people shopping. Je ziet in de Carrefour bijvoorbeeld, iedereen is aan het winkelen. But you are different from them. Maar je bent anders dan hen. You have been marked by Jesus Christ. Je hebt de markering van Jezus Christus. Amen. That's why we cannot allow the word of God to go away from our mouth, from our life. Daarom kan je het woord van God niet van ons laten wegcijpelen. Psalm 91 said, Een nacht zei hij, many will fall, 10,000 will fall on your right hand side. 10.000 zullen volgen aan je zijde. And also on your left hand side. Ook aan je linkerkant. But only your eyes will see it. Alleen met je ogen zie je dat. But it will not happen to you. Maar niet dat het met je gebeurt. It will not come to you.
dat het tot jou komt. Psalm 91, we need to proclaim Psalm 91 over our family, over our home, because it's a protection of God's word. Hij beschermt onze familie en ons. Oh, sorry, Psalm 90. Psalm 90. I make a mistake. Psalm 90, not Psalm 91. Psalm 90. Psalm 90. Yeah, 90. Negative. 19. That's where the promise of God is. Dat is de belofte van God. We are Psalm 19. not ordinary. Psalm 19. Negative. We are not ordinary. We zijn niet ordinair. You see me like a guy who just comes standing before you preaching. Zie ik eruit alsof ik een man ben, gewoon die voor je preekt. You see Jessica just standing here interpreting for me. Zie je Jenske hier gewoon staan om te tolken. But there's something that makes us different. Maar er is iets dat ons anders maakt. And that's Jesus Christ. En dat is Jezus Christus. And Christ in you, the hope of glory. De Christus in jullie zie ik de hoop van de glorie. And that's our hope today. That we one day will see him face to face. En er is een dag dat we hem gaan ontmoeten. It's okay, people of God. Everybody's not. We can't be like everybody. We kunnen niet zoals iedereen zijn. I like Dominic every time he preach here. Ik vind het tof als Dominic hier preekt, But I cannot be like him. maar ik kan niet zoals hem zijn. And I cannot copy him. Ik kan hem niet kopiëren, I can learn from him. maar ik kan wel leren van hem. If I copy Dominic, Als ik Dominic kopieer, I will lose who I am. dan zal ik verliezen wie ik ben. I will lose who God made me to be. Dan ga ik verliezen hoe God mij heeft If Dominic gemaakt. copy me, Als Dominic Effie nadoet, it will stop being the original God made him to be. dan zal hij niet meer zijn wie God heeft bedoeld hem te zijn. So we are different people of God. We zijn allemaal anders. And that's why you need to, your identity is not who you see, your identity is who God has made you. Het identiteit is niet wat je ziet, maar wie het maakt. Let other people complain as they want, but it's not you. Laat de mensen klagen, maar niet jij. Let other people don't forgive, but it's not you. You are different. Laat de mensen niet vergeven, maar niet jij. Jij bent anders. Let other people fight the way they want. They fight on the street every day, they fight in the house. Let them fight, but not you. You are different. Ze vechten op de straat of in het huis, maar niet jij. Jij bent anders. Let other people don't know how to worship God, but not you. You are different. You need to worship God. Mensen weten niet hoe dat ze God moeten aanbidden, maar jullie wel. Some people don't like to praise God, but it's not you. You can praise God because He died for you. Amen? De mensen weten niet hoe ze God moeten grootmaken, maar jullie wel. Not everybody is expecting that Christ will come one day. Niet iedereen verwacht dat Jezus Christus komt, But you are expecting Him. maar jullie wel in hem. He said, I will come like a thief in the night. Ik kom als een dief in de nacht. And it is true, people of God. Wij zijn de echte mensen van God. If you go to Cafe Tina today, Als je nu naar de café in Tiene gaat, ask them, do you know Christ is coming back? dan weet je dat Christus terugkomt. They will laugh at you. Als je zegt tegen hen dat Jezus terugkomt, dan lachen ze met jou. He said, this one is a fool. Deze is een dwaas. But we have believed the truth. Maar we geloven in de waarheid. We have accepted the truth. We hebben de waarheid aanvaard. And the Bible said, you shall know the truth. En de Bijbel zegt, jullie zullen de waarheid kennen. And the truth will make you free. En de waarheid zal je vrijmaken. Amen? Amen. Just Dank u, Vader, dat we God mogen aanvaarden in ons hart en dat u in ons te werk gaat, Vader. En dat we de kracht en de moed mogen hebben om ook voor andere mensen te bidden en voor vrij te zijn en vrijmoedig daarin te zijn. Amen. Amen. Thank you.